Zaterdagavond organiseerde de jubileerde carnavalsvereniging de Sporremuk uit Oelderen het traditionele Vorstenraadsbal van alle aangesloten verenigingen in de gemeente Venray. Zo kunnen we vanaf vandaag bijvoorbeeld zien dat Oostrum het vrijheidsbeeld kreeg van Frankrijk toen het onafhankelijk werd van Venray. Verder zie je ook dat Oostrum groter is qua oppervlakte dan IJsselstein en dat het meer inwoners heeft dan Venray. Allemaal vanaf vandaag. En daarom gaat het gemeentehuis verplaatsen naar de bowlingbaan, is de Schouwburg voor te vinden in het Allemanscafé en gaan alle spelers van SV Venray lekker voetballen bij Oostrum 5. En alle spelers die te veel zien voor dat team die werden gerooieerd, want aan de meeste Venrayse voetballers gaan wij toch al een hekel. Goed. Dan wil ik jullie als laatste keer even metnemen naar de verschillen tussen 1931 en 2019. Voor de snelle rekenaars onder ons is dat een jaar of... ja, heel lang geleden. En in 1931 was er bijvoorbeeld nog geen Vorstenraad. Alle verenigingen van de Venrayse Vorstenraad zijn hierbij. En het is eigenlijk een avond gewoon, eigenlijk voor de verbroedering, gewoon lekker samen feesten. En van tevoren gaan elke voorschrift maximaal 7 minuten spreektijd. Om ja, eigenlijk een klein beetje andere verenigingen op de haak te zetten. Daar huurt er gewoon bij. En dat halen we altijd eigenlijk vrij netjes. Maar het is wel altijd leuk. En ik moet zeggen, dit is ook een van de echt druk bezochte avonden van het jaar. Omdat iedereen er gewoon bij wil zien. Het is gewoon echt gezellig. Het dorp waar een compleet nieuwe wijk is gebouwd. Van 4 uur. In het Veulen. De spreker die zo naar boven komt, heeft al heel wat ervaring. En wat ik mee heb laten vertellen is dan ook biestig sterk. Volgens immers is Vorstwan op vakantie ooit gebeten door een cobra. En na 5 dagen van extreme pijn is de cobra doodgegaan. Tim van de Pielaan kwam woorden tekort over het toetreden van hun vereniging tot de Vorstenraad. Bij gepresenteerd, iedereen stond volop te klappen. Echt hartstikke warm. Naar het podium toe, podium op. En dan het verhaal vertellen. Ja, dat is iets wat... Je moet het eigenlijk zelf gedaan hebben. Maar het is zo spannend en zo mooi, maar wel heel erg warm onthaal hier. En dat is gewoon heel bijzonder. We hebben al een aantal jaren mogen meekijken, maar dit jaar was het echt... Nu moest er van komen. Dus we hebben er iets neergezet en we zijn er hartstikke trots op. Nou, mijn eerste vraag is aan het bestuur van de Vorstenraad. We zitten er nou toch wel bij, hoor. Goed. Mooi. Dan pakken ze even een andere tekst erbij. Dat is een tekst van 2016. Toen waren we er wel, maar toen mochten we niks zeggen. ...2017. Ook niet. ...2018. Toen waren we er wel, maar moesten we de snavel ook al dicht halen. Goed. 2019. Daar is hij. Hier staan we dan, eindelijk, zullen jullie wel denken. Wij hebben er eerst eens een aantal jaren over moeten nadenken. Of dat wij wel bij de Vorstenraad wilden komen. Burgemeester Hans Gillissen kijkt terug op carnaval tijdens zijn periode in de gemeente Venray. Ja, ik heb alleen maar leuke herinneringen aan dit soort avonden. Ik maak natuurlijk meer met dan alleen maar het Vorstenraadsbal. Want alle carnavalsbijeenkomsten in de gemeente zien geweldig. Zien er zoveel. Die kunnen als burgemeester natuurlijk niet allemaal gaan aflopen, dat gaat niet. Maar overal waar ik kom is het altijd gezellig en wordt veel gelachen. En dat is belangrijk. Geboren in Venray en opgegroeid in het altijd pittoreske en vreedzame Brugske. Vandaar dat ik geen platpraat, maar mij verstaanbaar moest kunnen maken in alle talen en gebaren in deze multiculturele, welvarende wijk van Venray. Dit heeft voor mij ook voordelen gehad, omdat we in de hei de afgelopen jaren meerdere culturen erbij hebben gekregen. Voor deze mensen proberen wij ook naar de zin te maken. Zo heb ik zelf buren, welke uit het oorlogsgebied zijn gevlucht. Bij deze mensen gooien wij met het hele dorp ieder jaar al het knalvuurwerk met oud en nieuw over de schutting. Zodat het voor deze mensen ook een beetje als thuis aanvoelt. De komende periode staan er nog diverse jubileumactiviteiten op het programma.
aankomende week hebben we al een groot feest voor het jubileum. We hebben geen receptie, we hebben gewoon één groot feest waar iedereen uitgenodigd is. De vrijdag hebben we nog een herinneringenavond voor, eigenlijk voor de iets ouderen van Oelderen. Maar er zijn net zoveel kaarten voor verkocht als gisteravond die voor iedereen was. Dus wel een leuk programma. Dan hebben we nog een kindermiddag, dat is allemaal volgende week. Ja goed, en voor de rest in het seizoen, we hebben Prinsenproclamatie, bonte avonden, al het weerbal, eigenlijk wat overal gangbaar is, dat komt hier ook gewoon tegen. Welkom bij je lesje geschiedenis. Hier neem ik jullie met terug in de tijd voor 88 jaar terug. Toen Oelderen nog Oelderen was, in plaats van Oerlo, en Kaasselen nog niet meer was dan een stuk niemandsland met een handvol boerderijen. In een tijd was er ineens dat het gemeenschapsgevoel in Oelderen wou vergroten en een carnavalsvereniging oprichten. En iedereen waarover ze twijfels hadden of dat ze alleen gek deden met de carnaval of gewoon altijd gek waren, die werden naar Kaasselen gestuurd. In de jaren beter bekend als Kom uit de Kasterij. En zie hoe Kaasselen is uitgegroeid tot een volledig dorp.